Ik ben op zoek naar Calodromys bifasciatus. Eigenlijk een zuidelijk beestje, westelijk Middellandse zeegebied. En die hebben we hier ooit een keer 10 jaar geleden in de winter voor het eerst gevonden. Heel vreemd. Het is gewoon een schorsloopkever. Maar ja, schorsloopkever is de groep eigenlijk. Hè? Alle dromiërs zijn schorsloopkevers. Die lopen gewoon 's nachts op die bomen heen en weer. En die eten, ja, weten we niet eens precies wat ze eten.